Wij, Nina en Sarah, gaan opnieuw de traditionele Leidse stof saai maken. Oorspronkelijke, soepele, wollen, geweven stof. En dat doen we samen met een hele grote groep verschillende mensen uit Leiden. Het gaat in dit project niet alleen om het eindresultaat van een mooi stuk traditioneel gemaakte stof. Maar het gaat ook over de context waarin het vroeger gemaakt werd. En we zullen in het maakproces ook dieper ingaan op de geschiedenis en de arbeidsomstandigheden van hoe vroeger die stof gemaakt werd. En we voeren elke stap in het proces uit op de plek waar dat vroeger ook gebeurde. Zoals je al aan de straatnaambordjes kan zien, is de hele textielgeschiedenis in Leiden gewoon nog steeds in het dagelijks leven zichtbaar. Eigenlijk treden we in de voetsporen van de middeleeuwse Leidenaar die in de textielindustrie werkte. En door alle stappen van zo'n productieproces na te gaan, ook op de plek waar het vroeger gebeurde, heb je op een hele interessante manier verbinding met je woonplaats. Ja, vandaag worden dus de schapen geschoren, 30 stuks ongeveer. Ze worden met de hand geschoren en dan komt er zo'n hele vacht in één keer van het schaap af. En dat heeft allerlei verschillende onderdelen. Dus het heeft lange wol, hij heeft wat kortere wol. Hij heeft ook randen waar de wol heel erg vervuild is, van rond de billen bijvoorbeeld. En dat sorteren we. Nou, wat ik heel leuk vind is dat ik vandaag al merk hoeveel kennis mensen hebben en die meebrengen hier naartoe. Want een aantal dingen hadden we voorbereid, zoals een proef opzetten op het weefgetouw, blijken we gewoon verkeerd gedaan te hebben. Dus er zijn nu twee mensen aan het helpen om dat opnieuw in te krijgen, zodat het wel goed zit voor de test. En ook bijvoorbeeld bij het sorteren van de wol, ik heb dat nooit eerder gedaan. Ik heb daarover gelezen en ik ken de theorie. Maar om het echt te doen en te voelen is heel wat anders. En er zijn een aantal mensen die daar wel veel ervaring mee hebben. En het is heel leuk om van hen ook daarvan te kunnen leren. Mijn kudde die loopt in een Noord- en Zuid-Hollands duingebied. En hun werk is eten. Dus ze worden ook nergens anders voor ingezet. Gaan niet naar de slager, hebben geen melkproductie. Maar hebben wel elk jaar natuurlijk wol. En die probeer ik zo mooi mogelijk in te zetten. Ik vind het ook heel erg raar dat zeg maar een eeuw geleden een kilo wol gewoon net zoveel waard was als een kilo schapenvlees. En dat nu wol opeens een afvalproduct is geworden. En dat gaat er bij mij heel slecht in, want ik vind zelf wol echt heel erg mooi. En het houdt je koel in de zomer en warm in de winter. En het is duurzaam, want het verliest geen vezels in de wasmachine. Dus eigenlijk zou iedereen gewoon weer wol moeten dragen. Ja, je ziet het hier, het kost gewoon heel veel moeite voordat je die wollen trui hebt van schaap naar trui. En dit project maakt mij heel enthousiast, omdat het het heel mooi liet zien. Ik vind het heel erg leuk en ontspannen om 's avonds gewoon voor de televisie lekker te spinnen. Dus dat doe ik al een paar jaar. Ik vind het leuk om ook vanuit die hoedanigheid als spinner hier een bijdrage aan te kunnen leveren. Nou, ik vind wol gewoon een heel mooi materiaal om mee te werken. Ik vind het leuk om het eindresultaat te zien en om daaraan mee te werken. Morgen gaan we de wol wassen en dat doen we hier in de gracht. Want zo ging dat vroeger ook. Het eerste spoelen doe je in de gracht. Dan gaat het in met een milde zeep in een sopje en dan spoel je het na met duinwater. En dan in de komende periode gaan we hem kammen en kaarden en daarna spinnen tot draad. Ja.
kost gewoon ontzettend veel man- en vrouwuren om die wol zo te bewerken dat het klaar is om te spinnen. Dus we zijn en aan het slaan op de wol, dus het vlaken, maar we zijn ook aan het kammen, aan het kaarden, aan het pluizen, aan het spinnen, aan het bijten. En eigenlijk van tevoren dachten we, we gaan al die stappen afgebakend achter elkaar doen. Maar de praktijk leert dat we alles parallel aan elkaar doen, dus er gebeurt echt onwijs veel. Hier heb ik dit. Ben ik aan het uitkammen, zeg maar. En dan op een gegeven moment haal ik het eraf en dan is het klaar voor het spinnen. Ik ben hier omdat ik heel veel heb met wol. Dat vind ik heel erg mooi. Dat ze de Leidenaren samen een deken maken of een lap stof. Dus dat dan iedereen samenwerkt aan een heel mooi project. Dat je het niet alleen doet. Dus dat is de saamhorigheid eigenlijk. Zeg maar jongen en wat mensen die wat ouder zijn. Dat we een lap stof maken samen met Leidenaren en met mensen die geïnteresseerd zijn hierin. Belangrijker dan een perfecte lap saai afleveren. Eigenlijk maken we een Leidse L, is 69 centimeter breed. En het liefste maken we 10 meter. Ik wil gewoon het liefste zo representatieve grote lap als mogelijk. Dat komt omdat ik heel langzaam heb gebijt. Ja. En ook heel langzaam in een hele grote pan heb geverfd. Ik heb dus die hele grote pan gebijt. Ja, precies. Maar dat moet je voelen, anders, hij is ook nog steeds zacht. Heel zacht, ja. Dit zijn de kettingdraden. Sarah vroeg mij of ik dit dan thuis wilde bijten en verven. En dat vond ik best spannend, want het is een kilo en ik verf meestal stof en geen wol. Maar het is goed gelukt. Dus, En waar is dat nou mee geverfd? Met meekrap. Oh. Meekrap is de wortel van een plant. En het staat hier daartussen. Het is echt zo'n heel klein, onnogelijk plantje eigenlijk. En die wortels die werden opgegraven en die groeiden in de kleigrond. Dus ja, er zit allemaal klei aan en dat moest dan 3 jaar groeien. En dan moet het nog heel lang drogen. Om ervoor te zorgen dat die wol kleur echt en licht echt en watervast wordt, waterbestendig, leg je je wol in een bijtbad. En daar kan je allerlei dingen voor gebruiken. En die hebben best wel groot impact en invloed op hoe de kleur wordt. Ook de temperatuur bijvoorbeeld. Als je boven 65 à 70 graden je verfbad hebt, dan wordt het veel bruiner. Als je een zuur in het bijtbad hebt, dan wordt het veel geler. Dus nu ben ik met allerlei proeven tegelijk bezig om uit te vogelen wat we mooi vinden en wat een mooie rode tint wordt. Ja, het kost aandacht. Verven kost aandacht. En dat is ook wel fijn, want dan ik weet niet, dan verbind je je ook heel erg daarmee. Het basisprincipe van weven is eigenlijk super simpel. Je hebt draden die liggen horizontaal en draden die liggen verticaal en die kruisen elkaar op een aantal punten en dat maakt een stof.
Maar er komt toch wel veel meer bij kijken dan dat. En het saai werd in de 17e eeuw op verschillende wijzen geweven. Tenminste, wij hebben teruggevonden dat het zowel met een platbinding werd geweven als met een keperbinding. En we hebben uiteindelijk gekozen om ook in een keper te gaan weven. En dat betekent dat je de draden niet om en om naar boven haalt, maar twee om twee. En zo wordt bijvoorbeeld ook een spijkerbroek geweven. Focus hebben, want je moet je heel goed concentreren om in het ritme te komen en in het ritme te blijven. Je moet eigenlijk een soort cadans vinden in het weven. We hebben vooraf bedacht, we willen een doek maken wat in ieder geval in de lakenhal kan hangen op de presentatiestok, zeg maar, tot aan de grond. Want dat is zoals de stof vroeger ook gekeurd werd. Dat waren doeken van 40 meter lang. Nou, dat gingen wij niet halen, dat wisten we al wel. We wilden in ieder geval dat gevoel van die lengte van die stof wel hebben. Dus dan moet je toch zo 10 meter hebben. En dat gaan we echt niet halen. En dat heeft met een aantal dingen te maken. We weven met wol, met een handgesponnen garen. En dat is een garen wat best wel pluizig is. En ja, die draden die plakken gewoon aan elkaar. En dat heeft echt ja, heel veel bloed, zweet en tranen bijna opgeleverd. En we weven met verschillende mensen. De mensen die nog nooit geweven hebben kunnen op de kleine getouwtjes beginnen. En alleen de mensen met weefervaring werken op het grote getouw. Maar toch is dat ook een vertragende factor. Ja, dit is het gedeelte wat we al hadden geweven en wat we dus vanmorgen van het weefgetouw afgeknipt hebben. Nou, dat was best wel spannend om dat te doen, omdat je eigenlijk het werk van de afgelopen 2 dagen daarmee teniet doet. Het grote doek waar we het allemaal voor doen, zeg maar, hebben we daardoor ja, toch flink ingekort. En dat vond ik best wel een heftige beslissing. We zijn begonnen met een nieuw riet. En dat is het gedeelte waar de draden doorheen gaan. En met dat nieuwe riet is er meer ruimte voor de draad, is er minder kans op draadbreuk en gaat uiteindelijk het weven sneller. Maar het is nu een enorme vertraging. Ik vond het echt wel zo vet bij het scheren van die schapen, hoe ik dan om de zoveel tijd van de herder zo'n vacht opgerold in mijn armen kreeg. En dat was zo levend, zo dampend en geurig en het rook echt helemaal naar schaap. En in een paar weken tijd hebben we van zo'n dier zulk mooi soepel, rood, dun garen gemaakt en dat is nu dus een lap. En ik was daar echt heel erg van onder de indruk eigenlijk. Morgen gaan we vollen, dus het gevreesde en beruchte vertrappelen, voetvollen in de rottende urine met de boter en het water. En dan gaan we dus filten. Ik heb proeven gevold, ook met plas van verschillende leeftijden en met boter en met olie. En ik bedenk me dan van oké, ik vind dit vies, maar vroeger was dit gewoon werkdag. Bij het bepalen van wat de volgorde was van de inslagdraden hebben we wel degelijk rekening gehouden met de kleur. En het is heel tof om dat dan zo voorbij te zien komen. We hebben zoveel mogelijk van de garens gebruikt die er gemaakt zijn. Of het nou gesponnen is door een amateurspinner of iemand die het al decennia lang doet. Het is allemaal essentieel onderdeel van deze lap saai.
gaat op 17e eeuwse wijze gekeurd worden in Museum de Lakenhal. In een ceremonie gaan we stilstaan bij iedereen die dit samen gemaakt heeft. En vervolgens nemen we de lab mee naar boven, naar de grote pers, waar 3 keurmeesters zijn. En waar we hopelijk een lakenloodje krijgen. En dan zal het doek in Museum de Lakenhal opgehangen worden op zaal. Ze zijn aan het vollen en dat is een van de allerlaatste stappen in het maken van die Leidse stof saai. En dat doen ze met een mengsel van boter en urine. Het is veel minder erg dan je denkt. Vorige week hebben we het met onze handen gedaan, dan zit je veel dichter met je hoofd erop, zal ik maar zeggen. Je neus. Ja, het voelt een beetje alsof je in de zee staat. Ik heb al wat spinnenwielen versleten, maar dit was echt het project voor mij. Ja. Ik heb al uren zitten spinnen. Ik heb het ook een stuk mee naar huis genomen toen ze dan met de vakantie eventjes een beetje pauze hadden. Maar echt hoeveel meter, nee. Het zijn heel wat klossen geweest. Ik vond het een heel gezellig project. Leuk om mee te werken, mee te helpen aan een einddoel met elkaar. Eliane, Ellen, Ellie, Emmy. Ik ben heel dankbaar dat jullie je tijd en je liefde en je aandacht en je kennis en je materialen en je kunsten en alles wat je hebt gegeven met ons hebt gedeeld. Het was echt een reis door het Singelpark en een reis door de tijd en een reis door een heleboel nieuwe technieken waarvan ik nog niet wist dat ik ze bleek te kunnen. Ik voel me heel dankbaar. En ook vooral naar jou. Want we hebben het samen echt heel goed gedaan. Ik kan soms best een harnas op hebben, omdat ik dingen in mijn eentje wil doen. En dit project heeft me geleerd om hulp te vragen, ondersteuning te krijgen, dingen samen aan te pakken. En het was echt waanzinnig. Toen we begonnen met het plan, ging het over een lab maken, maar we hebben met z'n allen deze cirkel geweven. Francine, Francis, Jonathan, Jori, Joshua, Judith, Karen. Karin, Kai. Ik ben betrokken, denk ik, omdat mijn onderzoek naar mijn afkomst van mijn familie opgeleverd heeft dat heel mijn familie uit Leiden afkomstig was en als arbeider voortdurend in de lakenindustrie werkzaam waren. Ja, ik vind spinnen heel ontspannen, maar ik moet er niet aan denken om dat de hele dag te moeten doen. En als je kijkt naar hoeveel tijd je nodig hebt om een paar strenge wol te maken, het doet je wel aan het denken. Zet je wel aan het denken van wat is er nou allemaal voor nodig om een kledingstuk te maken? Nou, wat ik eigenlijk van dit project zo leuk vind, is dat ik nu een invulling krijg van al die beroepen die ik wel in de documenten gezien heb. Waar ik me getracht heb een voorstelling van te maken, maar die ik nou echt fysiek uitgevoerd zie worden. En dat heeft voor mij heel veel bevrediging gegeven. Solveig, Sophie, Stefanie, Suzanne.
zulke leuke contacten aan overgehouden ook. En ja, die saamhorigheid die er ontstaat omdat je met een bepaald doel allemaal bezig bent, dat is geweldig. Ik wil ook even ruiken. Ja. Het ruikt naar schaap. Ja, naar rechts. Rechts. Ja. Nou, ik vind het mooier eigenlijk dan ik had verwacht dat het zou worden. Want het zijn natuurlijk toch allemaal beginners of niet-professionals die mee hebben gewerkt aan dit project. Dus ik vind het heel knap wat het eindresultaat is geworden. En het is wel een schitterend resultaat. Of het nou wel of niet een loodje aankomt, ik vind het prachtig. Tijdens het maakproces zeiden wel eens mensen, je mag al blij zijn als het 2 meter wordt. Maar we hadden gewoon 10 meter kettingdraad op dat getouw staan. Dus we wilden gewoon natuurlijk 10 meter stof weven. En dames en heren in het auditorium, hier zijn we in de echte officiële keuringsruimte van Museum de Lakenhal. Waar ook echt vroeger deze activiteiten, de keuringen, plaatsvonden. Nou, en ondertussen hebben dus Nina en Sarah, die hebben het echt opgehangen. Hoe is dat voor jullie om het zo te zien hangen? Prachtig. Ik ben trots en bevreesd voor de keurmeesters. Zullen we dan nu de keurmeesters en de keurmeesteressen de gelegenheid geven om onderling te overleggen? Dat willen jullie graag, ja, denk ik, hè? Voelt het aan? Valt hij soepel? Valt hij niet soepel? Er wordt ook aan geroken, is dat nodig? Ja, ruik je het ook? Ja, daar is flink veel boter voor gebruikt. En ja, het goede is dat het een mooie zonnig moment. Dus het licht valt goed door de stoffen. Hè? Ik zie ook op het moment absoluut geen weeffouten. Wat ik wel zie is dat er kennelijk toch wel door meer mensen aan gewerkt is. En wat ik daar het mooie van vind... Waar zie je dat precies aan? Je ziet het een beetje aan de structuur. Aan de structuur dat hier iemand anders gesponnen heeft, zeg maar, dan daar. Maar het mooie daarvan vind ik gewoon dat het ziel heeft. En stof hoort een ziel te hebben. Om dit is dus, zeg maar, waar dag... Ja, hier ik kan zien hoe goed geverfd. En soms een plekje is lichter dan de andere. En dit is normaal met de mixen materiaal. Maar alleen, ik hoop dat ze hebben hier goed fix gedaan. En dat betekent dat de kloon niet echt snel weg uit. Zijn we bij elkaar eens? Ja. Ja, oké. Okay. Dan mag het een lood hebben. Het mag een lood hebben! Gefeliciteerd Nina, Sarah en jullie allemaal van dit project. We gaan met elkaar nu naar de stempelkamer, beste mensen. En dat is het... officiële, zeg maar, toekennen van het lood, het loodstempel aan het Leids Saai. En gaan we dan aftellen met z'n allen, doen we dat? Het worden 3 keer. 5, 3, 2, 1, go! Yes! Kom. Ja. Het was heel hard werken. Het maken van de stof hadden we denk ik met z'n tweeën in minder tijd kunnen doen dan dat we nu hebben gedaan. Maar het hele proces eromheen met het mobiele atelier en het betrekken van alle mensen en het overleggen met alle partijen waar we mee hebben gewerkt, dat was zo'n intens en uitgebreid proces. Dat alles bij elkaar was het zeker heel hard werken. Aan de reacties van de mensen vandaag te zien was me dat zeker waard.